Wil jij nog een krentenbol, Loki Loki? Nee, meneer Okkie, ik heb geen trek erin. Oh. Ja, ik eigenlijk ook niet, Loki Loki. Weet je, sedert die vervelende geschiedenis met Nono heb ik eigenlijk nergens trek meer in. Hè? Komt natuurlijk omdat u zorgen hebt, meneer Okkie. Ja, Loki Loki. Grote zorgen, ja. Muizen, mogen wij wel zeggen. Weet je, het is geen pretje, hoor, als je assistent opeens in een indiaan verandert. Een saaie Pieter-indiaan nog wel, hè, met cirkeltjes op zijn wang. Ja. Eerst dacht ik dat het maar een grapje was en dat Nono alleen maar zo gek praatte en oef oef riep omdat hij ons voor de aap wilde houden. Voor de Babylonische aap, zo gezegd, hè. Maar nu weet ik wel beter, Loki Loki. Hij is echt veranderd. Van vroeger weet hij zich niets meer te herinneren. Hij weet niet eens meer dat Loki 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 heet. En dat ik Okkie Trooi ben, de beroemde uitvinder waarmee hij zoveel spannende avonturen heeft beleefd. Ja, het is gewoon verschrikkelijk, hè. Maar ja, we zullen eraan moeten wennen, Loki Loki, dat indiaan geworden is, Nono. En dat hij altijd wel een indiaan zal blijven. Altijd? Altijd. Sayapiti Nono. Moet hij niet zo onvoorzichtig stoten tegen Wigwam Tent? Anders hij omvallen. Het grote opperhoofd Honky Patu hoeven zich geen zorgen te maken. Sayapiti Nono is een dappere krijger. Hij staan heel stevig. Wij bedoelen Wigwam Tent. Staan ook heel stevig. Oh, mij wel merken, Sayapiti Nono nog wel pas indiaan zijn. Anders hij moeten weten zo Wigwam Tent omwaaien wanneer die niet goed worden neergezet. Zo! Zo staan wij goed. Zien jij wel? Waarom zei je Pieti Nono opeens zo lelijk kijken? Zijn hij soms boos? Hebben mij iets verkeerds gezegd? Mijn rode broeder hebben soms zijn tong verloren. Hij moet een antwoorden. Mij geven geen antwoord. Mij voelen ons beledigd. Omdat mij hebben gezegd hij pas indiaan zijn. Zijn waar. Zijn niet waar. Zijn wel waar. Toen zei je Pieti Nono hier kwam, hij was blanke bleek gezicht. Knappe medicijnman laat je tong zien. Hebben toen soep gekookt uit water van Sayapiti bron. Toen jij indiaan geworden. Mij geloven niets daarvan. Mij altijd dappere Sayapiti krijger geweest. Oef. Waar zou Nono nou toch zijn, meneer Okkie? Ik weet het niet, Loki Loki. Maar ik denk bij de bron, hè, daar is hij meestal wel te vinden. Ja, we zullen er maar eens naartoe gaan. Wilt u dan nog eens met hem praten, meneer Okkie? Nee, Loki Loki, dat heeft toch geen zin. Hij gelooft immers toch niet wat ik zeg. Nee, wij gaan afscheid van hem nemen. Afscheid van Nono? Ja, Loki Loki, je kan toch niet mijn hele leven hier bij de Sayapiti-indianen blijven, hè? Daar voel ik niks voor, daar denk ik niet aan. Ja, maar meneer Okkie, we kunnen Nono toch maar niet zo in de steek laten en hij wil vast niet mee? Ja, Loki Loki, daar kan ik ook echt niks aan doen. Dan moet ik maar alleen naar de aarde terug, hè? Kom, Loki Loki, we gaan, hè? Ja, wat sta je nou te kijken, Loki Loki? Hoor je niet wat ik zeg? We gaan. Ja, maar ik vind het zo zielig van Nono, meneer Okkie. Oh, is het dat? Nou, Loki Loki, je kan je geruststellen, hoor. Eerst vond ik het ook zielig, hè? Maar ik ben helemaal van mening veranderd. Kijk eens, Nono, of Sayapiti Nono, zoals hij zich tegenwoordig laat noemen, hè? Die is door dat drinken van dat water uit het binnenste van Babylonië heel veel van Babylonië gaan houden. En hij is dus erg gelukkig. En laten we nou eerlijk zijn, Loki Loki, maar of je nou gelukkig bent in Kukelton of op Babylonië, dat maakt weinig verschil. Als je het maar bent. Dat is de hoofdzaak, nietwaar? Oef. Vredespijp weer heel erg lekker spaken, zei je Pieti Nono. Oef. Mij voelen zich heel gelukkig dat mij zijn Sayapiti krijger. En geen lelijke kibbel-indiaan. Anders mij nu vieze vredespijp roken in plaats van lekkere. Anders jij kruisjes op wangen in plaats van cirkels. Cirkeltjes heel mooi zijn. Als zou je Pieti Nono goed opletten, mij er een voor hem blazen. Oef, kunnen het grote opperhoofd dat? Ja, maar nooit weten van tevoren of het wel zal lukken. Oef, dat jammer zijn. Mij overdoen.
Het grote opperhoofd kunnen er niets van. Dus zei je Pieter Nono beweren dat hij het wel kunnen? Ugh. Hij proberen. Oef, dat veel moeilijker zijn dan mij dachten. Mooie cirkeltjes blazen uit vredespijp heel moeilijk zijn. Men hebben een mooie plan. Wij goed oefenen. En als vanavond dag om zijn en zon kopje onder, wij grote wedstrijd houden. Wie eerste cirkeltje blazen, die gewonnen. Oef, mij zeker zijn van eerste prijs. Ja, maar mij nu weggaan. En jij bewaken Sayapitibron. En heel goed opletten op kibbel-indianen. Want zij voeren altijd iets in hun schild. Haug. Haug. Oef. Dat zijn slimme streek van grote opperhoofd. Hij neemt vredespijp mee en laat mij hier. Hoe moeten mij nou oefenen? Niet meer schieten. Niet meer schieten. Wij hebben genoeg geoefend voor vandaag. Zijn het groot onder een blote voet tevreden over schietprestaties, Lange Neus? Ja, Lange Neus zijn dappere kibbelkrijger. Hij had er goed geschoten en kunnen trots zijn op zijn kibbelkrasjes. Wat zijn dat? Wat ziet mijn oog? Oef, oef! Jij vlucht naar boven komen, Lange Neus! Zien jij dat? Domme cirkel-indianen hebben een krijger op wacht gezet bij Sayapitibron. Oef! En ook kleine wigwam tent! Begrijpen waarom krijger daar staan, Lange Neus? Ugh. Hij daar neergezet door Honky Patu, opperhoofd van Sayapiti-indianen. Hij weten, hij altijd lopen op blote voeten. Hij ook weten, blote voeten gauw vuil, wij ze willen wassen. In Sayapiti-bron! Ugh, lekker warm. Maar Honky Patu dat niet willen. Daarom hij krijger op wacht gezet bij Sayapiti-bron. Krijger op ons schieten als hij maar zien. Puntje van onze neus, kruisjes op onze wangen. Oef, wij terugschieten. Nee, wij hebben beter plan. Grote neus, mogen mij volgen. Oef, het grote opper op blote voet hebben mij nieuwsgierig gemaakt. Wat hij zijn van plan? Jij ziet deze huid. Ugh, dat huid van grote griezelbeer. Mij daarin kruipen. Oef, durven het opperhoofd daad. Ja, grote griezelbeer zijn toch dood? En als mij zijn daarin gekropen, mij sluipen naar Sayapitibron. En jij sluipen achter mij aan. En als mij zijn in buurt van bron, mij heel hard grommen. Zo. Oef, dat hele slimme plan zijn. Sayapitikrijgers bang zullen worden. Zij zullen denken ze worden overvallen door grote griezelbeer. Oef. Maar zij zullen schieten. Nee, daarvoor zijn niet dapper genoeg. Zij zullen hard weglopen en roepen om indianenmoeder. En als zij weg zijn? Dan wij tevoorschijn komen en wij samen voeten wassen. In Sayapitibron. Oef, oef, oef. Dat hele slimme plan zijn. Oef. Ik schijn me toch vergist te hebben, Loki Loki. Nono is hier niet. Nee, meneer Loki. Ja, toch, daar is hij. Dag, Nono. Oef,
Wat komen mijn blanke zuster hier doen? Nou. Een klein beetje vriendelijker kan ook wel, hè? Al ben je nou een indiaan geworden, daarom hoef je toch niet je oude vrienden te bedreigen, hè? Loki en ik zijn toch alleen maar gekomen om afscheid van je te nemen. Ja, we gaan weg, Nono. Mij niet begrijpen waarom blanke bleekgezichten mij telkens Nono noemen. Mij heet een Sayapiti Nono. Mij zijn dapper krijger. Au. Oh, meneer Okkie, het is nog steeds hetzelfde met hem. Hij herkent ons echt niet meer. Oh, kijk, Nono, gaat hij nog een beetje waterstand drinken ook? Dat moet je niet doen, Nono. Daar word je steeds meer indiaan van. Nee, dat water, Nono, dat komt helemaal uit de binnenkant van Babylonië. Snap je dat nou niet? Ja, en dat is helemaal niet gezond voor een kukeltoller. Oef, niet bij bron komen. Niemand mogen bij bron komen. Wij moeten hem bewaken. Ah, dat opperhoofd van hem. Zeker weer bang dat er kippel-indianen komen, hè, om hun vieze voeten te wassen in die bron. Ja, maar luister nou eens even, Nono, hè. Kijk eens, dat je indiaan bent geworden, ja, dat is nog tot daar en toe, hè. Maar dat je meedoet aan die kinderachtige ruzietjes, nou, dat valt me echt van je tegen, hoor. Kippel-indianen zijn domme indianen. Zij dragen een lelijke cirkskruisje in plaats van mooie cirkeltje. Ach, Nono. Wat geeft dat nou? Ik vind het heel erg hoor dat jij zo vijandig bent. Ben je nou echt vergeten hoe een aardige jongen jij vroeger was? Mij altijd geweest zoals mij nu zijn. Au. Nono, dat is niet waar. Kijk eens even wat ik hier heb, hè? Zie wel, dat is mijn koffertje, hè? Okie, trooi. Uitvinder, staat erop. Weet je wel, wij zijn toch samen van de aarde gekomen uit Kukulton. Rozemarijntje. En we hebben samen een heleboel avonturen beleefd op Babylonië. We hebben gezocht naar de geheimzinnige Ips. Oef, wie zijn geheimzinnige Ips? Zijn dat een krijger? Wel, heb ik ooit van mijn leven. Ik geef het op, Loki. Hij denkt, geloof ik, dat iedereen een indiaan is. Het is om hopeloos van te worden. Ik geef de moed werkelijk op. Meneer Okkie, als u nou zo'n krentenbol liet proeven, dat herinnert u zich vast wel. Een krentenbol? Ja. Daar zeg je zoiets, Loki. Wat is dat? Oef, dat zijn een grote griezelbeer. Oef, hij zijn heel sterk. Wij gaan vlug hulp halen. Kijk nou, wat een dappere krijger. Haha. Bang voor een beertje? En dat noemt zich een dappere krijger. Oh, meneer Okkie. Huh? Kijk dan nog eens achter u. Wat dan? Een hele grote bier. Meneer Okkie. Oh, grote griezels, nog een toe. Hij is veel groter dan ik dacht, ja? Loki. We moeten ons verbergen. Ja. In die wegbaan, vlug. Ja. Misschien dat hij ons niet ontdekt. Lange neus. Kunnen tevoorschijn komen. Wij hier helemaal alleen? Ja, wij hebben Sayapiti krijgen verjaagd. Hij weggelopen als bange haas. Hij zeker dacht mij echt. Als wij niet beter weten, wij ook denken. Ja, mijn grote, knappe, grote griezelbeer zijn. Ja. Hoe vind jij mij mooier? Als mijn lopen op handen en voeten. Zo. Of als mijn staan op achterste benen. Zo. Mij niet weten. Mij vinden heel moeilijk. Ja, ja. Of als mij dansen op ene poot. Ja, dat zijn de allermooiste. Mij zijn grote griezelbeer van je hoempapa, van je hoempapa. Mij zijn grote griezelbeer van je hoempapa. Mij zijn grote griezelbeer van je hoempapa, van je hoempapa. Mij zijn grote griezelbeer van je hoempapa. Wij nu vlug blote voeten wassen, lange neus. Ja, daarvoor tenslotte wij hier gekomen. Wat gek, meneer Okkie. Het lijkt me of die beer kan praten. Ach, dat is onzin, Loki. Beren kunnen immers niet praten. En zingen ook niet, hè. Oh, wacht eens even, Loki. Ik zie het al. Ha, dat is geen beer. Dat zijn twee kibbel-indianen. Die ene heeft zich verkleed. Kibbel-indianen? Oh, meneer Okkie, dan hoeven we toch helemaal niet bang te zijn. Die doen ons vast geen kwaad. Hé, wat ga je? Kom terug, Loki. Ben je nou in gang, man? Dus, ik heb eens een keer een pijl door mijn bolle hoedje gehad. Dat zal me geen tweede keer overkomen. Oh, meneer Okkie, dat was ik helemaal vergeten. Ja, moet je doodstil blijven zitten en zorgen dat we niet ontdekt worden. En denk erom, geen beweging. Hé, meneer Okkie. Oeh. Wat zijn dat?
het grote opperhoofd iets ontdekt? Oef, ja. Raar ding. Mij niet vertrouwen. Lange neus, kom jij eens hier. En maak jij eens open. Waarom mij? Omdat mij niet zo goed durven. Zijn geen opperhoofd en karweitje. Vooruit. Mij wachten. Oef, auw! Oef, auw? Oef, auw, ja. Jij niet zien waar jij op staan, lange neus. Oef, op blote tenen van blote voet. Als dat nog eens gebeuren, mij knip een stukje van jouw veer, lange neus. Jij zijn gewaarschuwd. Groot opperhoofd blote voet niet zo gauw op zijn blote teentjes getrapt moeten zijn. Daarvoor hebben wij alle reden. Leeg zijn. Maar mij niet vertrouwen. Oh, die trooi uit vind der of. Wij geloven, wij hier niet zijn alleen. Opperhof denken, er iemand in kleine wigwam tent. Of, wij, kijk hem. Kom het maar uit. Loki. We zijn ontdekt. Oef. Alweer niks. Als mij zo doorgaan, mij nog grote wedstrijd verliezen van Sayapiti Nono. Met deze schande nooit te boven komen. Mij moeten volhouden, al hebben mij al veel te baak van vredespijp. Mij kunnen tenslotte cirkeltjes blazen. Mij zullen tenslotte cirkeltjes blazen. Oef. Wie daar zijn? Sayapiti Nono, waarom jij niet bij Bron gebleven? Het grote opperhoofd Honkje Petto moet te snel meekomen. Mij geen tijd. Mij geen tijd? Er dreigen gevaar. Mij hebben grote griezelbeer ontdekt. Oef, jij daarvoor weggelopen? Hij heel hard brullen. En mij maar alleen met blanke bleekgezichten. Blanke bleekgezicht met bolle hoedje op. Ugh. Oh, dat heel erg zijn. Blanke bleekgezicht, grote vriend van Honkje Petto. Mij met hem hebben gerookt de vredespijp. Oef, daarom hebben het grote opperhoofd geen tijd. Hij zit hem te oefenen. Sayapiti Nono moet een grote mond houden. Hij beter niet weglopen bij Sayapiti Bron. Blanke bleekgezicht is waarschijnlijk nu in gevaar. Oef. Honkje Petto gelukkig dapperder krijgen dan Sayapiti Nono. Grote griezelbeer, nu verloren. Oef, dat hele mooie vangst zijn, lange neus. Hele mooie vangst. Mij nemen dit. Hé, Hela, blijf af. En mij nemen dat. Dat zijn mijn rechtmatige eigendommen. Ze bestelen me, het is gewoon een schandaal. Blanke bleekgezicht een beetje zijn grote mond halen. Anders lange neus hem onder zijn kin kietelen. Met veer. Durf je wel, hè? Nou ik vastgebonden ben. Ik neem heel diep een bolle hoedje voor je af, hoor. Hoef een blanke bleekgezicht niet te doen. Hebben mij al gedaan. Wat zijn het grote oproep van plan te doen met gevangenen? Mij hebben een heel mooi plan, lange neus. Mij nemen een heleboel klei en maken er een potje van.
dan maken wij een heleboel verf en doen dat in potje. En dan wij samen gaan schilderen. Ja. Waar? Mooie kibbelkruisjes op blanke bleekgezichten. Oeh, dat hele mooie plan zijn. Ik ga vangen en bewaken. Wat zouden ze met ons van plan zijn, meneer Okkie? Ik weet het niet, Lokkie. Maar als er niet heel gauw hulp komt opdagen, dan ziet het er niet zo best voor ons uit. Dat staat vast. Wij te laat gekomen. Grote griezelbeer zijn al weg. Blanke vrienden ook. Oef, misschien zijn we opgegeten. Door grote griezelbeer. Mij dat niet geloven. Mij zien nergens bollehoedje. Grote griezelbeer houden niet van bollehoedje. Waar het dan zijn. Oef! Wat ruiken mijn neus. Zou je Pieti Nono gauw hierheen komen en mij vertellen wat zijn neus ruiken? Oef. En zou je Pieti Nono wat zeggen jouw neus? Oef, oef en nog eens oef. Vieze kibbel-indianen hebben hun vieze voeten gewassen in Sayapiti-bron. Neus van Honky Petoe zeggen precies hetzelfde. En het zijn waar ook. Zie jij maar. Wat zijn dat? Sporen van grote griezelbeer en blote voet. Weet jij wat dat betekent? Niet precies. Grote griezelbeer hier helemaal niet geweest. Maar kibbel-indianen die zich hebben verkleed. Jij bent de neus genomen, jij geen dapper krijger zijn. Oef, mij voelen grote schaamte. Honky Patoe, vriend van blanke vrienden, nu misschien gevangen. Jouw schuld. Oef, denken het grote opperhoofd dat? Echt. Oh, waren zij nu maar opgegeten? Dat waren veel beter. Zou je Pieti Nono een hoofd verloren? Hij weet niet meer wat hij zeggen. Hij mogen mij volgen. Volgen waarheen? Volgen sporen. Misschien wij niet te laat. Kijk nou, Lokkie. Daar zit hij met mijn parapluutje te spelen, maar hij weet niet eens wat hij ermee moet doen. Dat komt natuurlijk omdat het op Fabelonië nooit regent, hè? Is die andere indiaan al terug, meneer Okkie? Nee, Lokkie. Gelukkig niet. Laat die maar wegblijven. Grote griezels. Kijk nou eens. Wat is meneer Okkie? Ziet u soms iets? Huh? Nee, Lokkie. Ik zie niets. Helemaal niets. Oef. Zijn het grote opperhoofd weer in de huid van grote griezelbeer gekropen? Wat is dat voor een gek geluid wat ik daar hoor, meneer Okkie? Niets bijzonders, Lokkie. Er is weer zo'n beertje. Hij gromt een klein beetje, ja. Oh, meneer Okkie. Opperhoofd hoeft niet zo te grommen. Hey, lange neus toch niet bang maken. Of willen het opperhoofd soms nog een echte grote griezelbeer zijn? Helemaal niet. Lokkie? Ja, meneer Okkie? Ik moet je iets bekennen. Er gebeurt nou wel iets. Die beer komt hierheen. Ga je weg, lelijk beest! Meneer Okkie, ik wil los. Ik wil naar huis. Ja, stil nog maar, Lokkie. Ik zal hem wel even toespreken.
Ga je weg, grote griezel. Maak dat je wegkomt, hè. Kun je wel nou... Blijf van mijn neus af, grote griezel. Oh, meneer Okkie, eet hij hem op? Nee, gelukkig niet, Blokkie Lokkie. Ik heb er maar één. Wat gaat hij nou doen, Blokkie Lokkie? Ik geloof dat hij probeert het touw door te knagen. Oh, meneer Okkie, dat zou heerlijk zijn. Dan zou ik heel hard naar huis lopen. Wacht eens even. Ja, Lokkie Lokkie. Inderdaad. Ja, kijk eens. Lokkie Lokkie. Hij heeft de touw doorgebeten, Lokkie Lokkie. Dat is geweldig, hè? Ja, je bent een hele beste, brave, grote griezelbeer, hè? Ja. Oh, meneer Okkie, kijk eens hoe sneeuw is. Hij zei, dat is helemaal geen kwaad. Ja, doe nou maar voorzichtig, Lokkie Lokkie. Nou, niet meteen al te vriendelijk doen, hè? Je kunt nooit weten. Ja, hè? Ja, joh, wel bedankt. En ga jij nou maar weer spelen met de andere grote griezelberen, hè? Ja, doe maar, hoor. Zo. Lokkie Lokkie, dat scheelde maar een haartje, maar we zijn er goed van afgekomen, hè? Ach, meneer Okkie, kijk nou toch eens, hij ruikt krentenbollen. Wat een verstandig beest, hè? Krentenbollen, oh, wacht maar eens eventjes. Zo, joh, wil jij graag een krentenbolletje hebben, hè? Voorzichtig dan maar, hè? Zo, ja, maak me open, Lokkie Lokkie. Hier, heb jij een lekkere krentenbol uit het koffertje van Okkie Trooi, hè? Pak hem maar. Hupsakee, pak hem dan. Hup, en daar nog één. Goed zo, goed zo. En daar, hupplakee. Hup, doe maar, pak ze dan. Ja, 1, 2, hupsakee. Zo, heb ik dat even handig gedaan, Lokkie Lokkie, hè? Nou, het ook, meneer Okkie. Maar laten we nou toch maar liever weggaan naar meneer Okkie. Die kibbel in de jaren... Die kunnen voor mijn part op het dak gaan zitten, Lokkie Lokkie, als je dat maar weet, hè. Oh, dat is waar ook, daar zitten ze al. Nou, dat komt mooi uit, hè. Zeg, Lokkie Lokkie, we zullen veiligheidshalve dat laddertje even weghalen, hè. Help eens even. Geloven, grote griezelbeer weg. Echt waar? Ja, mij hem niet meer zien. Wij nu vlug kijken of gevangenen... Oef, gevangenen ook weg. Vlug, Langeneus, jij vlug naar beneden. Zij nog niet ver weg kunnen zijn. Oef, opperhoofd, ladertje ook weg. Alles weg. Oef. Zo, alle bolle hoedjes nog aan toe, Lokkie Lokkie. Dat had maar een haartje gescheeld, hè. Ja, bijna was ik er mijn koffertje en mijn parapluutje bij ingeschoten. En mijn bolle hoedje ben ik kwijt. Maar ja, we zijn gered. En dat is de hoofdzaak, nietwaar. Hé, het lijkt wel of er niemand thuis is, hè. Dat is merkwaardig, Lokkie Lokkie. We zijn er alleen niet veel mee opgeschoten, meneer Okkie. Ah, je bedoelt dat we een half uurtje geleden ook al hier waren. Ja, daar heb je gelijk in. Hé, wat is dat? Oh, lekkere soep. Ah, daar heb ik wel trek in, zeg. Hè? Eens even proeven, hoor. Ah, dat smaakt naar van avontuur. Lokkie Lokkie, wil jij ook een beetje soep? Lokkie Lokkie, wil je een beetje soep? Graag, meneer Okkie. Hier, alsjeblieft. Soep? Wat voor soep? Lekkere soep, Lokkie Lokkie. Ja, dat komt een kukkelton er wel toe, hè, na zo'n spannend avontuur. Meneer Okkie, dat is helemaal geen lekkere soep. Dat is die soep die Nono heeft gegeten van het water uit de Sayapitibron. Waar Nono een indiaan van geworden is, meneer Okkie. Wat zeg je nou, Lokkie Lokkie? Alle bolle hoedjes nog aan toe, dat ik daar niet aan gedacht heb. Oh, gelukkig heb ik er maar een heel klein beetje van genomen. Misschien is het dan nog niet zo erg, hè? Ik zie er toch nog wel gewoon uit, Lokkie Lokkie. Ik bedoel niet als een indiaan of zo, met een cirkeltje of een kruisje op mijn wangen. Nee, meneer Okkie. Oh, gelukkig. Mij dachten al dat mij veranderd waren. Oef. Maar waar zijn veren die op holle hoedje waren? Meneer Okkie. Mij dat niet begrijpen.
is hij toch veranderd in een indiaan. Wat zeggen blanke zuster? Bedoelen blanke zuster mij veranderd? Blanke zuster zich vergissen. Saya Piti Oki altijd indiaan geweest. Oef. Oh!